hebt van die mensen die trekken zich op het laatste moment het leuks aan. En je hebt mensen die zijn al weken van tevoren bezig met het pakje. En ja, we zien hier op een plaats, daar hebben ze allerlei prachtige vastelovens-pakjes. En dan gaan we eens even kijken wat voor mensen dat er eigenlijk zijn die nu al rond aan het schuimen zijn. Ik ben hartstikke benieuwd. Jij ook? Mag ik vragen wat u zoekt? Steampunk. Steampunk, hè? Hebben we heel veel van. Ja, dat zie ik. Gaat u als steampunker? Dat is de bedoeling. Ik ben al 2 jaar aan het verzamelen, maar het lukt niet zo hard. Oh, maar nou lukt het in 1 kwartier. Dat weet ik niet. Veel plezier. Ja, dank u. Even een heel mini-diepte interview. Hoe is het eigenlijk zo met het gevoel van tevoren? De carnavalskriebels, komen die al op gang? Als het aan mijn baas lag niet, maar ik probeer het wel. We proberen het ieder jaar. De ene keer lukt het wat beter dan de andere. Dus. Veel plezier. Dank u. Lekker samen aan het winkelen. Jazeker, dat moet ook gebeuren. Ja. En hebben ze al een leuk pakje gevonden? Ik vier geen carnaval, hette. Ja. En dat hebben we gevonden, ja. Ja, wij zijn hier vandaag al eerder geweest. En ik ga zo'n legerpakje gehaald. Legerpakje? Ja. En met een rugske of een box of vergeet Nou, ik heb zeg maar een jurkje. En dan heb ik eronder zeg maar zo'n broekpak van. Dus ik heb er meteen 2 metgenomen. Oh, die dacht één reserve is nooit weg voor die dag. Nee, daarom. En dan zijn er nog vrienden die ook zo verkleed gaan of geestig Ja, bent? we gaan met een hele groep gewoon allemaal in het leger. Ja. Wauw. Ja. En hoe had je daar naartoe zo fijn in het legerpak? En we gaan een roggel. Normaal altijd een heets heb ik dit gevierd, maar nu ook voor het eerst nog een roggel. Dus ja. En omdat er mensen uit roggel bij de vriendenclub zijn of omdat roggel aantrekt? Nou, ik ben eigenlijk de enige van heetse, dus het zijn allemaal roggels. Dus ja, daar maar een jaar een roggel. Ja. Ik heb ze bij de chancemakers terecht, hè? Dat weet ze, hè? Dat weet ik, ja. We gaan even een korte test met die doen, hè? Even kijken of ze goed kunt rekenen. 1 en 1 is? 2. 11 is de spreuk van de Roggelse carnavalsprint. Oh ja. Oeps. Ja, dat weet ik niet. Nee. En weet ze van een geeft helemaal niks. Nee. Maar hebben ze er al een beetje zin in? Jazeker, ja. Want daar gaat dit programma over. Mensen vragen hoe het is met de carnavalskriebels. Oké, ja, die zijn nu echt wel aanwezig. Ja. Je kan niet wachten. Leuk! Gaat je gevonden? Ja, kleinigheidje voor gemeentje vleesboeket. Gewoon even Vleesboeket? binnenkort, ja. Dus, ja. Die zijn hartstikke populair, hè? Ja, zeker, ja. Kunt u snappen waarom dat die ermee doet, hè? Geen idee. Nee. Zou ze eigenlijk niet moeten doen. Nee, dat bedoel ik. Snappen. Niet verkloren, maar snappen, ja. Ja, ik zou het niet weten. Wat is het leukste nummer van het vleesboeket? Ja, er zijn heel veel leuke nummers. Ik ken ze niet allemaal uit het hoofd, dus ja, ik zou het niet weten. Dat is maar het vraag, want ik weet, ze worden les Bichén. Sorry? Ze worden les volgens mij Bichén. Bichén? In Neer. Oh, dat zou kunnen. Ben ik dit geweest. Maar Remun kom ik wel in ieder geval. Oh. Ja, maakt allemaal niks uit, even goeie vriend. Maar wat hebben ze zich nu aangeschaft? Ja, een zonnebril. Het thema is Miami. Dus ja, moet een beetje Miami zijn, zeg maar. Dus ja, ik hoop dat het met een leukere outfit mooi bij elkaar staat. Ja, leuk, want we hebben ze wel zo'n snelle uitstraling van Miami Vice en zo. Ja, zo gaat het. Gaat helemaal los. En hoe dit programma vergeet, hoe is het met die carnavalskriebels? Ja, die beginnen nu wel heel erg te komen, ja. Ja, zo al een paar maanden geleden. Een maand geleden? Ja, zeker, ja. Maar ik ben een gematigde carnavalsvierder, dus... Nee, maar ik ken mensen die al het ganse jaar eigenlijk al carnavalskriebels hebben. Ja, ik ben gewoon een paar maandjes van tevoren, dan komt het wel op. Wie heet toe? Mijn naam is Daryl. Daryl, dat is onze winnaar, want hij heeft de langste carnavalskriebels genoemd tot nog toe in de hele aflevering. Ah, kijk eens aan. Mooi. Daryl, de mazzel. Bedankt. Wat zoek je? Een wekker. Maar een wekker heb je helemaal niet nodig met de vastenavond. Ja, nee, het binnenwerk. Die radertjes, daar gaat het om. Je zoekt eigenlijk een hamer. Een hamer? Moet ik Ja, voor die wekker die je thuis hebt. Ik heb alleen maar die digitale, joh. Daar heb niks aan. Heb je het een beetje leuk gehad? Ja, daar zit niks meer. Daar kunnen we niks meer met. Het ligt er ook zo eigenaardig bij, vind ik.
Zeg, wat zoek jij als het Wat zeg ik? Ik ben met mijn dochters met, dus Oh ja, leuk ze ja. moet geen heurvragen. En heurvragen. Ja, ik ben alleen mijn chauffeur. Ga ze niet op stap? Jawel. Oh, dan is het toch wel goed. En ja, wij zijn van carnavalskribbels, dus we willen graag weten, begin je al een beetje te kribbelen? Nog niet, maar dat komt wel. Dat komt ja. Dus in ieder geval in de goede winkel. Jazeker. Jazeker. Hey, en wie is het met 10 carnavalskribbels? Als ik dich mag vragen, hoe ben je? Ik kan er nog mee. Ik heb ze niet maar bij. Nou, volgens mij is het helemaal goed met die kribbels, of niet? Ja. Het beste iemand een app, dat is zo leuk vindt. Nee. Niet dat we er ook met te maken hebben, maar wat is eigenlijk zulks een bepaalde outfit? Nee. Nee? Wat ik heb voor de gezelligheid. Ja. Dat heb ze goed gedaan. Nog heel veel plezier. Dankjewel. Mogen we vragen wat ze gekocht heeft? Ja, versieringen voor in het huis. In het huis voor met die dag. Ja, precies. Oké, en Om geest- het binnen ook het gezelligste te maken. Ja, en geest ze zichzelf niet versieren met die dag. Ook, maar dat hebben we al gekocht. Dat is leuk. En nu wachten ze even op de grote prijsuitreiking. Dus maak er dan een gouden broek van. Laatste vraag, hè? Wat is het programma voor dich met die dag? Weet ze dat al? Ja, een druk programma. Mijn zoon is jeugd. Prins Carnaval dus. Oh, leuk, wie heet je? Niels Koppes. Proficiat, Niels. Dankjewel namens hem. Nou, dan gaan we ons nu concentreren op de grote prijsuitreiking. En heel veel plezier met die zoon. Dat zal zeker lukken. Dankjewel. Al af. Dit is de andere dag. Ja, daar is ze dat wel net meer, dat in elkaar overlapt. Nee, dat is op zich wel. Ja, maar dus, nou, dat komt omdat ik zelf altijd de laatste ben. Wem heeft dich zo prachtig gesminkt? Dat heeft Janine gedaan. Die geeft hij nou ook een workshop aan de dames. En ja, die kent dat vakkundig. En eigenlijk ook best wel snel. Dus, Dat is echt heel schoon. Ja. Huurt je het tegenwoordig erbij als ze vastenavond kleren verkoopt, dat ze ook sminkrijdenhoes hebt? als ze verkoopt, dan moet ze ook schminkrijdenhoes hebben. Ja. Het is niet verplicht dat mensen zich gaan schminken natuurlijk met elkaar. Maar het is dus wel de trend dat het steeds meer wordt. En ook steeds meer in vol ornaat. Dat mensen dat echt niet afmaken met een stripje of zo. Maar dat ze echt een heel mooi geschminkt gezicht willen hebben. En wat zit je eigenlijk achter? Ja, ik denk toch een beetje het onherkenbare. Hè? Dat mensen toch een beetje onherkenbaar willen zien. Want dat vinden ze natuurlijk leuk met carnaval. En ook een keer van lekker uit de baan springen. Hè? Dat is hier bij de vastelovend, uit de baan springen. En dan ook lekker even heel uitbundig in kleur schminken. Ik kan je ook leuk, ik denk van te laten die niet maken op die dingen kennen. Je hebt ze geel. Wat hebben we eigenlijk gekocht? Oh ja, leuk, alles voor beginners hè. Beginners, best doen naar beginnen? Ja, ik heb me wel, die sminkt me wel altijd, maar ik vind het wel heel erg leuk om de cursus vandaag met te doen. Dus ik heb wel van alles gekocht. Sponsjes voor de basis en dit ook voor de basis, de make-up. Oh De ja. cake make-up, heb ik geleerd. Dat cake had je De het, cake, ja, de andere is veel lekkerder. De Maar, cake van de week, ja. ja, en ik heb kwastjes zo voor Leuk. de basis. En wat is dit hier schoon? Ja, ik heb geoefend, ik ben nog niet zo'n kei, maar ik heb in ieder geval wel mijn best gedaan. Nou, vind je een hele cake? En ik vond het heel erg gezellig. Ja. Ja. Oh, en hebben die angermeidjes ook zo'n prachtige ermpjes? Oh, dat is de juf. Hoe is het? Prima. Ja. Wow. Loop je elke dag met zo'n prachtige erm rond? Niet elke dag, maar wel met regelmaat in deze periode, ja. En ze letten toch niet op. Wie waren de leerlingen vandaag? Waren ze een beetje makkelijk? Dat zal het resultaat dadelijk laten blijken als ze op elkaar geoefend hebben. Dat is diplomatiek, hè? Juist. Ga je nog meer leerlingen dit seizoen, dus laat maar komen. Het komt je allemaal goed. Hey, en zichzelf best volleerd sminkster? Ja, dat vind je de leerlingen, geloof ik. Oh ja, dat is zo diplomatisch, daar ken ik helemaal niks met. Maar dankjewel. Graag gedaan. Nee, we doen nou nog van niks. Nou, dat vind ik wel leuk, hoor. Oh ja, nu zien we het. Zie je dat er verschillende kleuren zijn? Ja. Dus de binnenkant, dat is nog wel
Jongen. Dat is nog wel deze, maar de boet is er ruim. Vooral die groen kan ze nog goed zien. Lukt je het? Ja, ja. Oh, die was de ene erfschildertje aan Poging te maken Ja. om deze eenhoorn na te maken voor de dochters. Wat wel leuk zeg. Ja. Het zijn toch die echte moeders die oefenen op zichzelf, zeg maar, op hun eigen arm. Ja. En maken dan de eenhoorn voor de dochters. Wauw. Ja, en anders heb ik nog wel 26 kinderen in de klas waar ik op kan schilderen. Dus ik kan me goed leven. Hartstikke leuk dat ze dat erbij is. Maar dat is wel leuk dan als ze dat gaat beter kent. En ik ken wel al gehad, maar om een beetje te fine-tunen ben ik naar Janine gegaan. Dus. Maar dat is echt leuk, want ik denk, ja, als ze toch in een klas zitten en dan hebben ze een juf die zo gaat allemaal leuk vindt om te doen, dan bust het toch al een heel één. Ja, dat is zeker waar. Ja. Dat is gewoon goed voor de carnavalskriebels. Wie is het eigenlijk met die leerlingen? Hebben die er al een beetje zin in? Ja, jawel. We maken al regelmatig een polonaise door de klas. Dus Echt waar? ja. En moest ze dan zelf voorop of kind ze achteraan lopen met een bordje einde polonaise? Ja, ik kan het ook aansturen, een beetje de boel gek maken, dat is wel leuk. Ja, zeker. Oké. En nu hoor ik dat het met die carnavalskriebels van zichzelf ook in orde is. Ja, zeker. Maar ja, met onze eigen kinderen ook, want die zijn bij de dansmarietjes, die hebben we nog in Broksem en zijn heel enthousiast, dus dan gaan we daar met. En zijn dat ook al ras-echte plekploosters? Nou ja, ik moet eigenlijk een beetje eerlijk zijn. We zijn allemaal niet van Broksem, maar sinds we daar wonen, wel ja. Ja, maar ik bedoel, wat zo'n plekploosters is van als ze er eenmaal zijn, gaan ze helemaal niet meer naar Ja, huis. dat is zeker waar. Dat is helaas wel eens een probleem af en toe, maar ja, dat is wel gezellig. Ja, dat wil ik me alleen maar zeggen. Dat zei het me dat ze bij zijn gebeurd. Ja, zo gaat het wel. Ja. Kei veel plezier met de plekploosters en de kindjes in de klas. En de eenhoorn, dat komt wel goed. Ja, dat denk ik ook wel. Ja, dankjewel. De mazzel. Dank je. Ja, want ik vind dat het mooi als je dat vellen ik maak en dan doe ik de zwangere boeken schminken. Maar dat doe ik ook altijd eerst. Kijk, dan kunnen die vrouwen schrikken zich ook kapot van hoeveel dat ze iedereen wil om de boeken. Die nemen ze anders dan bij de rest, maar. Dit was het model, ja? Vandaag wel, ja. Oh, vandaag. En morgen best het model. Nou, ik ga op dadelijk omwisselen. Oh, gaat dadelijk wisselen. Wat leuk. Wat zit je vaardig toch met? Vaardig? Nou, de eerste keer dat we het proberen. Echt waar? Oh. Ja, ik zit dan een beetje in de weg met de microfoon, maar dat heb ik er wel voor over om ik zo bezig te zijn. Ja, dat zal. Hey, en wat gaat je doen met die dag? Ja, veel vieren, denk ik. Ja. Flink op stap. Wow. Flink op stap. Je bent 20 plus, kan eten. Oké, daar is het te doen voor u. Ja. Denk het wel, ja. Vrijdagavond naar binnen rollen en woont zich terug of wat? Ja, dat is de bedoeling. Ja. Tenminste, als we ons goed kunnen schminken, dat is gewoon niet. Ja, maar dat komt helemaal goed. Dat heb ik al lang gezien. Ik hoop het. Ik zie het nog niet, maar ja. Maar het zal goed komen. Ik had vertrouwen in dich. Zeg, en wanneer is het nu begonnen, zeg maar, dat ze een beetje de kriebel te krijgen van, dat is bijna vast een avond. De 11e van de 11e. Ja, de 11e van de 11e, toch wel. En al eerder. Zodra dat 11e van de 11e op het nieuws komt, dan is het al feest. En toen word je ook in het Sinterklaas? Nee. Dit jaar waar ik in Maastricht met 11-11. Ja. Ja, dat begin je toch, dat moet ook. Ja, daarom. Dan moeten we zien dan. En wie is er in Maastricht zo? Oh, altijd keidruk en super gezellig. Ja, wel schoon. Ja, hè? Ja. Vond je alweer? Absoluut. En zo was het allemaal heel erg. Wat is nu eigenlijk voor mensen die toezitten en die geen tijd hebben van naar een workshop te komen, wat is nu eigenlijk een hele belangrijke tip bij het sminken? Dat is het juiste materiaal is. En dat ze wel oefent. Want ook met één workshop leert ze niet sminken. Dus zoals dat wat we hier oefenen, toen ook moeten herhalen om het met de vaste loven er fijn op te kunnen krijgen. Hey, en Janine, als je nu zelf met die dagen op stap gaat, zie je dan ook mensen waar ze denkt, die zijn fantastisch gesminkt? Altijd. Andere mensen zijn altijd mooi gesminkt. Ik denk dat iedereen dat vindt van zijn eigen werk. Soms denk ik van mijn eigen werk, wauw. En soms denk ik, ja. En van andere mensen denken ze heel gauw, wauw. Hoe zit dat hier met dat ruilen? Nou, bij de meeste winkels mag je niet ruilen en krijg je ook geen geld terug. Maar wij geven toch de service dat mensen ook kunnen ruilen. Dus mochten ze iets hebben gekocht wat te klein is, te groot is, te snel gekocht, kunnen ze altijd terugkomen om te ruilen. Maar neem aan, niet na de vastenavond, hè?
Nee. Dan moeten ze volgend jaar weer terugkomen met de vastelavond. Ja. En kan je ook bijvoorbeeld je man inruilen? Ja, dat lukt. Suzanne, die hebben we net gezien. Die mannen inruilen. Oh ja. Ja. Maar daar bieden we maar heel weinig voor. Dat is half geld. Dat is natuurlijk gebruikt materiaal. Ja, nee, dat willen we niet. Nee. Je hebt prachtige nieuwe spullen. Maar leuk dat mensen mogen ruilen. Ik vind het toch heel soepel van je. Ja, je moet service verlenen. En dat vind ik een van de dingen wat heel belangrijk is. Service. Ja. Hey, en hoe zit het eigenlijk met het dialect? Lukt het al een beetje? Nou, met de carnaval zing ik alles mee. Maar dan staat de muziek zo hard, dan horen ze me toch niet zingen. Maar volgens mij kent ze ondertussen wel een paar woord plat. Ja, wat zegt ze meertje? Ja, Nee, een paar woordjes, maar het klinkt niet als een Hollander platkalt. Dus vandaar dat we het netjes Nederlands houden. Ja, en een Heb ze wel een puntje? Ja, een Hollander die een carnavalswinkel heeft. Waar vind je dat nog, hè? Volgens mij in Heidse. In Heidse, ja, daar moet je zijn. De mazzel! Tot ziens, houdoe. Brabant. Ja, dat is heel mooi. Ja, leuk. Je bent toch trots op zin? Nee. Want ik deed is een heupbescherm tegen de ja. Als ik het nu niet verkeerd zei, dan moet dat graag eens gedaan. Ik heb ook Oh ja. Ik vind het leuk, deze bril. Ik ben echt voor de kleur van deze steeds al zo'n kleur. Maar deze wel de mensen de kleur van wat eronder ligt. Deze en blauw. Met de achterkant van de kleur. Ik